Joris van Soest, stuurman op een van de twee bootjes van de Willem Barents. Want dit is een zeilbootje, sloep. Wat is het net? Ja, een sloep inderdaad. Het is een replica van een van de bootjes die is gebruikt om van Nova Zembla terug te varen. En ja, het is gewoon een replica. En hij is op dezelfde manier gebouwd en getuigd als de originele bootjes. En op dezelfde manier moet er gehost worden, want is hij lek? Ja, de oude bootjes, dat is allemaal van hout, dat is van eiken. En dat lekt gewoon, dus dat betekent hozen. Het is sowieso een reis vol ontberingen. Ja, niet zo extreem als in 1597, maar wel met ontberingen. 1594, oké. Ja, nee, het is, tot nu toe is het vrij spoedig verlopen. We hebben de wind is van achteren geweest, dus dat betekent dat je heel relaxed en rustig zeilt. En we hebben zoals weer als dit, zonnetje en gewoon lekker zeilen. Ja. Lekker makkelijk. Ja, dat is dan een heel verschil. En 's ochtends een ontbijtje en in de tent slapen. Ja, dat is een stuk beter geregeld. Wat is de bedoeling van dit project? Wat is de reis? Eigenlijk een beetje wat heel veel mensen jonger die zijn dan ik, na mijn generatie, die kennen vaak het hele verhaal niet van Willem Barents en een expeditie. En ik vind het best wel jammer, want ik ben ermee opgegroeid. Heel vroeg kreeg het verhaal te horen. Ik vond het heel interessant en heel stoer, want het is natuurlijk een heel mooi verhaal. En ik vond het wel leuk om op deze manier wat aandacht aan te schenken en tegelijk lekker te zeilen met wat vrienden en vriendinnen. Ja, wat is het, vakantie of is het studie? Nou, het is een beetje allebei. Het is zowel leerzaam en leuk als ook een beetje werken en roeien en zo. Dus het is een beetje dubbel. Want hoe is het uiteindelijk afgelopen met de oorspronkelijke bemanning van de bootjes? Nou, eigenlijk best wel gunstig. De kapitein is helaas wel overleden op de terugreis, Willem Barents. En nog 2 andere bemanningsleden. Alleen de andere, ik geloof 22 uit mijn hoofd, die zijn veilig thuisgekomen uiteindelijk. Op één zo'n bootje, hoeveel zaten er dan? 7 tot 8 mensen. En dat is krap, toch? Dat is heel krap. Ja, dat is echt heel krap. Want daar moet je ook slapen en doen. Hoe lang hebben zij erover gedaan? Een aantal weken, dat weet ik niet meer precies. Maar ik weet wel dat ze voornamelijk aan land sliepen, want in de bootjes lukt het eigenlijk niet. En zij maakten een afstanden van zo'n 30, 40 kilometer per dag. Dus dat is ook niet heel veel. Kun je nog enigszins verplaatsen in hoe het toen was? Ja, het is natuurlijk veel idealer qua omstandigheden, maar toch? Ja, een beetje wel. Ik zeil veel. Ik ben ook wel stormen gezeild en compleet doorweekt op zee geweest en dat soort nare dingen. Maar dat valt allemaal nog in het niet en wat zij hebben meegemaakt. Want zij deden het eigenlijk niet meer voor de fun op een gegeven moment. Het was gewoon overleven. En dat heb ik gelukkig alweer nooit meegemaakt. Nee, nou ja, wat je nu meemaakt is dat je moet werken om te roeien als er geroeid moet worden. En je moet hozen als het vol loopt. En dat hadden zij dan ook maar... Het ergste wat wij inderdaad nu hebben. Het ergste, ja. En dat vind ik hartstikke prima. Het is toch een beetje de bedoeling dat je inderdaad wat inleeft in zo'n situatie van toen, of niet? Ja, maar ja, we hebben zulke gunstige wind en lekker weer dat lastig is goed in te leven. Want je kan je eigenlijk niet voorstellen hoe zwaar het moet zijn geweest. Nee, het was koud. Een hele koude wind had je daar natuurlijk. De temperaturen waren laag, het water vroor bijna. Het is verschrikkelijk. Ja, vooral die kou moet heel erg een rol hebben gespeeld. En vermoeidheid, honger. Ja, vermoeidheid, honger. En het vervelende is, ze zijn nog eens op zout water. En zout trekt water aan natuurlijk. Dus als je eenmaal nat was, dan werd je niet meer droog. Dus al je kleren waren nat, alles was klam, je werd niet meer warm, alles was vochtig. Erg naar. Wat hadden ze toen te eten? Wat zei je? Wat hadden ze toen te eten? Ze hebben op Nova Zembla zelf een aantal ijsberen, geloof ik, weten te doden en te eten. En een aantal polhazen. En nog een paar kleine beesten die daar wel overleven. En daar hebben ze ook zoveel mogelijk mee van onderweg teruggenomen. Ja. Om daar maar op te leven. En dan toch dat zoveel mogelijk aan land te doen, koken en slapen dus? Ja, want eigenlijk was het op de bootjes bijna niet te doen. Maar er zal heel veel rauw zijn gegeten, want ze konden lang niet altijd vuur maken natuurlijk. Nou, liever een boterham met leverworst, of niet? Dat wel, absoluut. Oké, jullie varen van Enkhuizen naar, we zijn nu in Hinderlopen en dan? Ja. Dan gaan we door naar Kornwerderzand en daar komen we vanavond aan. En vanaf daar gaan we morgenochtend door de sluis, de Waddenzee op en dan gaan we naar Harlingen. Ja. En dan is nog even de vraag of we daarna doorgaan naar Terschelling. Dat is nog een optie. Naar het Museum Behouden Huis wellicht? Onder andere, inderdaad zit daar. En het is nog een mooie tocht over het Wad kan het zijn. Ja. En dat is dan nog net wat meer spectaculair dan over alleen het IJsselmeer. En wat hoop je dan uiteindelijk voor ervaring te hebben opgedaan, en jullie met z'n allen? Ja, dat iedereen toch wat meer heeft leren zeilen. Want niet iedereen van de groep kan al zeilen. En dat vind ik altijd wel leuk. Ja, en gewoon een gezellige tocht er eigenlijk van maken. En dan toch een beetje proberen in te beelden hoe zwaar het moet zijn geweest uiteindelijk. En een beetje historisch besef. Ja, inderdaad een beetje historisch besef kweken. Voor andere jongere mensen.